Sven Kramer doet tongersje net mee op de 10 kilometer op de openingsdag van het WK afstanden in Tialf. Hij weer 3 keer de beste op de langste afstand. Kramer hier jeder al zijn voor de 1500 meter. Jorrit Bergsma is nou een grote concurrent op de 10 kilometer kwijt. Een eeuwenoud skelet uit de terp van Hegebeintem krijgt een gezicht. Het skelet van een vrouw uit de 6e eeuw wordt van het Fries Museum Joert naar Amsterdam gebracht voor een gezichtsreconstructie. In juni zal het gezicht te zien wijzen in een tentoonstelling in het Fries Museum. Holwerters zijn enthousiast door de plannen voor Holwert on Zee. In dat plan wordt de zeediep trostutsen zodat Holwert een havenplak wordt. Als het plan van 180 miljoen euro uitgevoerd wordt, zullen je uit 10 jaar maar de zielboot van het centrum van Holwert naar het Ameland varen kennen. De Hoeve in de Stellingwerven wil het cultureel haardwarp van 2018 worden. Morgen wordt een bidboek onbeen in Ljouwert. Daarin staan verschillende plannen bij gelijks kunstwerken van baan of met theater tussen de kei de afstand tussen stad en platteland liet ze maatje. Vannacht is het om het vriespunt heen, er staat geen wien, er kan mist ontstaan. Morgen ik net volle wien, het wordt 5 graden en de zon schijnt.